So, dat is een bekommernis van mij. Dat Safko die punten aanteken niet. Misschien zit ik een beetje haastig op Riano. Hopelijk gaan die mannen nou voor op de Souls wat om achterin zit. Gaat hij hem uitkrijgen. Scrum wat de mannen wat beweegt. Groot scrum die er Safko. Hier kan moeilijkheid komen. De mannen wat beweegt 2 meter, 3 meter. Op het de Benzema toe en hij trekt de eerste 3. Bjorn wat bijkomt. Bjorn wat schoenmaskereten wat voordeelspelen worden ingedreven door de kapitein Carolesen. Carolesen wat sterk kan drijven. Hij scoort Bjorn. Ik de mannen wat nog aan pick-up en drive. Scrumschaken wel lekker praat met zijn voorspelers. Dat Jacob Pietersen wat ingaan. En oorgedijt daar. Maar niet de manier. Bjorn wat bijkomt. Hij vindt daar zijn groot mannen. Met een klein aangejaagd. Dan komt hij dus kan. Maar die verder is moeilijkheid. Hij is aan de vleer. Boendiaki. Hij spaast hier. Die man beweegt. Wat een prachtig. Hij heeft zijn vleer als hij buiten kan. De vleer. De vleer. Hier die man. Dat is gevaarlijk. En ik druk om. Hey, wat die spelers uit elkaar zitten daar zo. Lijkt na een prachtige beweging waar die gaan plaatsvinden. Die vaste was zitten aan. Zoals wat omvoer. Dan wordt er gelopen in die scrum. Mensen met waar die bal mooi beheer achter. Maar dan wordt 2 minuten al beweegt voor en toe. 2 meter, 3 meter, dan nog een paar meters. Weer eens Benzema Douai, precies diezelfde 3. Sleet Zijkels wat hem nou krijgt met een 10 aanval. Hierdie man is gevaarlijk, hij trapt weer, hij trapt 2. Hierdie man is vlugvoetig. Sleet Zijkels. Wat wijs, hoekom hij Sleet genoemd wordt. Zoals wat hij moet schoonmaken. Maar wat opgeteld daar die kapitein, prachtig een stukje spel. Hier komt moeilijkheid, dat is die voorspelers. Hij scoort, druk hem, ja hij druk hem. Ze hebben afgesweerd zo voor die span van Safko. Van Wijk. Hij zal vergeven wat ontdoof wordt. Klein kankje gespeeld, Benzema Douai. Stap een man op die mensen getrokken, Benzema Douai.